Handen wassen. Wat voor ons een dagelijkse gewoonte is, is voor miljoenen mensen in Nigeria een vreemd verschijnsel. Bij gebrek aan kennis van en toegang tot voedzame en hygiëneproducten is de gemiddelde levensverwachting 38 jaar. 38 jaar. Daarnaast is 1/3 van de jonge beroepsbevolking werkloos. Daar willen wij als Unilever graag wat aan doen. Met Project Tulip pakken we dit probleem aan. Samen met onze partnerorganisatie SEED trainen we de jonge ondernemers. Wanneer ze deze training succesvol hebben doorlopen, krijgen ze van Unilever een tricycle, waarmee ze duizenden kiosks in de stad kunnen bevoorraden. Bij hun bezoek aan de kiosk delen ze hun kennis met de winkeleigenaar. Project Tulip zorgt voor een betere toegang tot onze producten, brengt kennis over hygiëne, creëert werkgelegenheid voor de jonge ondernemers en vergroot de afzetmarkt van Unilever. Op naar gezonder Nigeria!